Trainer Erik Wolsing zit in het publiek vanwege een schorsing. En André Zwart maakt blesseerd Tassien. Zijn vervanger is Jurjen Bosma. Het begin is goed, want al na Sontje tellen is het 1-0 toch Erwin Zwart. Doch binnen het de Amsterdammers die de leiding pakken. Wordt hiet. Via Cedric Pardiek komen ze liefst 5 goals voor. 8-3. In deze fase stiert Marjolein Kroon op. Met 3 treffers brengt ze het verschil waarom naar 2. Ik ben echt gesloopt. Het is echt een harde wedstrijd. En, zowel fysiek als mentaal. En dit zijn gewoon moeilijke wedstrijden door de week. Wat we niet gewend zijn. En AWD-TV die gewoon volle bak gaat omdat ze die punten willen weghalen. Ook in de tweede helft rent het eerst nog stroef. Verdedigend liet LJODK stekjes vallen. En hekkensluiter AWD-TV fielt dat er wat de helje valt. Ze rennen uit naar 16 jongetje. Maar juist dan letten de Kodikste zien dat ze echt mentaal stappen maken gaan. Jetse de Jong brengt LJODK voor het eerst weer op Liekense hechten. Maar het is net druk maatje dat we 4 punten achter komen. Ik net dat er 4 punten voor komen. Want we weten dat dat bij elke ploeg gebeuren kan. En ik denk dat iedereen het vertrouwen erin hier dat we terugkomen gewoon. En dat hebben we goed zien litten. En dan werd de verhaalje, want 2 treffers van Diana van der Vorst helpen LJODK oeren de derde punt. En Jurjen Bosma zorgt met zijn enige treffer ervoor dat de 30-punten-grens voor het eerst dit seizoen hellen wordt. Het wordt 31-26. Nou ja, ze zijn wel van anderen die winnen net zo op Scott dit hier in de league. Ik zei, ik moest niet een plakje opvullen, dus ik moest maar een beetje hetzelfde doen. Maar nee, ik skeert gewoon net goed. Sneun speelt het LJODK alweer. Dan uit Tjen KZ, de koprenner uit Koogsaandijk.